Leuk dat je even kijkt naar deze vlog. Misschien heb jij wel eens gezien dat ik al een tijdje proeven beoordeel voor het Goede Doel. En het Goede Doel is het voerfonds van Federatie Paardrijden Gehandicapten. Dat doel heb ik gekozen omdat nog steeds er mensen die een beperking hebben echt wel heel erg beperkt zijn in de dingen die ze mogen doen. En dat houdt in dat voor veel maneges en stichtingen die paardrijlessen aanbieden voor deze doelgroep, dat zij minder lesklanten hebben en dus minder geld. Maar die paardenmondjes, ja, die eten gewoon door, hè? Dus daarom vind ik het wel leuk om dat geld wat ik ermee ophaal, 2,5 euro per proefje, om dat geheel te doneren aan het voerfonds. En ik dacht, misschien is het wel leuk als ik een beetje in beeld breng hoe ik dat dus doe. Nou, als je naar mijn website gaat, www.paardenmiep.nl/voerfonds, dan zie je ook al meteen de mogelijkheid, het groene vinkje van WhatsApp, dat je op WhatsApp kan klikken. Nou, dan stuur je je proefje in, die je hebt opgenomen. En dan zet je er ook even bij welk proef je hebt gereden, want je mag dus zelf kiezen welke proef je rijdt. En dan krijg je van mij een berichtje waarin ik je bedank voor je deel en dat je dat hebt gedaan. En dat ik je een betaalverzoek stuur van 2,5 euro. En als jij mij dan een screenshot hebt teruggestuurd van je betaalbewijs, dan ga ik daarna je proef beoordelen. En ik geef mezelf daarvoor 48 uur de tijd. Soms krijgen mensen hem al heel snel terug en soms duurt het wat langer. Dus ik dacht, ik ga jullie even een beetje meenemen hoe dat er nu uitziet. Maar we leven natuurlijk anno 2020. Privacy. Ik ga jullie dus de proef niet in beeld laten zien. Ik ga jullie alleen laten zien wat ik dus doe. Hè? Ik laat het jullie vanaf mijn kant zien van wat doet ze dan allemaal? Nou. Blijf kijken. Nou, ik heb net de proef gedownload. En dan zet ik even de telefoon op vliegtuigstand. Want het zal toch niet zo zijn dat er iemand ondertussen, terwijl ik een proef aan het beoordelen ben, een nieuw proefje instuurt bijvoorbeeld. Ik heb mijn tablet hier staan. Daar staat de proef op. En het is een ruiter onder het zadel. Dus we gaan rijden. Ze rijdt L1, proef nummer 14. En dan zet ik de proef voor mijn neus neer. Dat is klasse L2. Ik maak hem altijd even iets groter. Ik hoop dat jullie dat een beetje kunnen zien. En dan gaat het feestje beginnen. Nou, ik zoek dus op de telefoon eventjes mijn gedownloade bestand op. Het is vandaag 20 november, ja. Nou, en dan zie ik dus al dat ik zo meteen de telefoon moet gaan draaien. Dus altijd afwachten hoe heeft iemand gefilmd en hoe is het geluid. Want soms staat het geluid echt keihard. Dus dan ga ik het geluid ook nog uitzetten. Nou, ik ga even de camera iets verplaatsen, dat jullie misschien wat kunnen zien van mijn mimiek. En dan ga ik nu het proefje beginnen. Ik hoop dat het een beetje leuk is voor jullie. Nou, zo te zien heeft er geen geluid. En dan kruip ik altijd lekker zo in mijn dingetje. Ik zal hem iets lager zetten, dat jullie iets meer zien. A, X, C binnenkomen en arbeidsstap tussen X en G. Arbeidsstraf. Je mag hem ietsjes actiever door laten stappen. En ietsjes van je rechterschouder af. En de overgang naar draf mag iets actiever. En 7. E door een S van hand veranderen. Ook hier dit stukje. Mis je wat activiteit. Neusje eruit. Hier komt hij wat achter de loodlijn. Moet je toestaan in je hand. En naar voren toe rijden. Aanwijzen waar je heen wil. Met je paard of pony met die neus. Een 6 te diep. A, afwenden, wijken voor het rechterbeen. Ietsjes meer stelling en buiging daar. Laat je hem iets te veel over de buitenschouder heen gaan. En hij moet echt een beetje scharende beweging maken. Voorwaarts, zijwaarts. Verbuig je de hals nog een beetje op het laatste moment. Een 6 meer scharen.
MXK van hand veranderen. Middendraf, pak die hoek daarmee. Dat zijn extra meters. Dit is mooi. De inzet was mooi. Daarna gaat hij heel erg snel. Dat is een beetje jammer. Een 7. Meer verruiming. Dan gaan we weer A afwenden, wijken. Dit is beter dan de andere kant. Jammer, dan moet je hem net iets meer naar voren toe rijden. Naar die hand toe. Dat hij die scharende beweging kan maken. Inzet echt super goed. Daarna een beetje jammer. Een 6, een 7. E afwenden, X-halt houden. Ietsjes meer naar voren toe. Neusje er meer uit. Een 6,5 voor het E afwenden, X-halt houden. En dan ga je nu achterwaarts. En dan mag je iets meer verbinding houden. Paard komt wat van bit af. Een 5. Voorwaarts in arbeidsdraf ben je rechterhand. Een 6,5. Mag net allemaal even iets actiever. AK overgang arbeidsstap. Heel mooi gereden daar. Een 8. Ik vind wel dat je nog wat activiteit moet behouden in die stap meteen. Eerst een paar passen goed doorgestapt. En daarna kakt hij wat in. Deze nu de middenstap mag wat meer door het lichaam heen vloeien. Toch een 7, omdat hij heel goed taktmatig is. Aandraven een 6,5. Ik wil hem daar iets actiever. Dan gaan we aangaloperen. Een beetje een aarzelingetje. Toch in de goede galop aangesprongen. Een 6. Direct eraan de hulp. Gaan we grote volten. En dan zo op de grote volten. Enkele sprongen middengalop. Hier mag hij ook iets meer van de hand af. En dan gaat hij nu versnellen in plaats van verruimen. We willen duidelijk meer bodem onder dat paard zien. Een 6,5, meer verschil. Overgang naar de arbeidsdraf mag vloeiender een 7. AXC half groot volte hals laten strekken. Daar moet paard pony dalen tot boeghoogte. Dat doet hij niet. Een 6, meer dalen. Teugels op maat maken. Een 6, impuls houden. Dus C en M rechts, arbeidsgalop rechts. Dat is ook een beetje aarzelend, hè? Probeer die ruimte die je daar hebt te gebruiken voor je voorbereiding. Een 6,5. Grote volte. Dit stukje is goed. Je mag hem nog wel iets meer door laten springen. En meer verschil tonen. Een 6, meer verschil tonen. Dan krijgen we een overgang naar arbeidsdraf. Die was volgens mij niet helemaal voor jou. Een 6,5 vloeiender. EB halve grote volte. Hier ga je wat gehaast rijden. Dan kan je paard, pony de beweging niet goed afmaken. Rust. Beetje meer rust. Een 7. En dan halve volte, halve baan. Een 6. Omdat je daar je tempo wat te hoog hebt, kan je geen goede stelling en buiging vragen. Dus daarom niet meer dan een 6. Halt houden en groeten. Een 6,5 scheef. De stap was takmatig heel goed, een 8. De draf. In de middengangen mag je daar nog wat meer verschil laten zien. Hè? Een 7. De galop. Ook daar in de middengangen. Meer verschil tonen. En het aanspringen is iedere keer een beetje aarzelend. Dus een 6,5. Impuls. Paard is actief, maar mist nog wel wat impuls. Een 6,5. Rechtgericht, ontspannen, aanleuning gaande paard. Een 6. En die 6 die kan verbeterd worden als die neus meer voor de loodlijn blijft lopen. Rijvaardigheid en harmonie, een 6,5. Effect van de hulpen, een 6,5. En houding en zit, een 7. Superleuk dat je weer hebt meegedaan. En ik kijk uit naar de volgende. Doei! Oh, kut. En dan heb ik dus net een proef beoordeeld. En doordat ik bezig ben met dit, heb ik de schermopname niet gestart. Dus ik ga hem nu gewoon lekker zelf samen met haar nog een keertje doen. Zonder jullie erbij. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om te zien hoe dat nou een beetje gaat. Ik denk dat het super informatief is. Want je krijgt dus van mij dan die video terug met die schermopname. En je kijkt dus dan je proef en je hoort mij kletsen, praten. Feedback geven. Maar dan komt er misschien een stukje bewustwording. Oh, nu snap ik waarom het cijfer niet hoog is. Dus ik ga nu snel nog een keertje een proefje doen.
En dan hoop ik dat jullie mij een duimpje gaan geven. En allemaal massaal jullie proefje gaan insturen. Om door mij te laten beoordelen. Omdat jullie het ook super leuk vinden. En ook heel graag willen meehelpen aan de financiële inkomsten voor het voerfonds. Zodat alle paadjes kunnen blijven eten in Nederland.